Een bijzondere boekpresentatie joert in Ieën over verzetstrijder Jarl Ruinen. Ruinen werd in januari 1945 door de Duitsers fusilleerd. Nou, 26 jaar later verschijnt er een bennenboek over zijn leven. Het boek heet Jarl en het gaat ook over Jarl Ruinen. En Jarl Ruinen wie een dokter en verzetsheld uit Ieën. Dus het boek gaat over de Tweede Wereldoorlog, maar met Jarl Ruinen jouwen we de Tweede Wereldoorlog hier in Ieën en in wat is Friesland een gezicht. Hij was verzetstrijder en hij had een heel prettig dien voor de onderzoekers. Het bennenboek werd presenteren in de Eben Haezerkerke in het dorp. Bijzonder is dat de basisschoolband uit Ieën belutsen binnen bij het verhaal. Ze had vestjes opname in de studio hier in Ieën. En ze had tekening maken, ook voor het boek. En groep 8 van de basisschool die had ik vragen gesteld aan de hoofdrolspelers uit het boek. De dochter van Jarl Ruinen, Lineke Ruinen, die had ze vragen gesteld. En een dorpsbewoner die de oorlog mee maken hier. Dus zo ben ze erbij belutsen geweest. Ek de dochter van Ruinen, Lineke, en een goede vriend van zijn zoon, Lubbert, wie onwezig. Na de presentatie lijnen de band blommen bij het graf van de verzetstrijder. Daarna gaan ze naar school en dan krijg ik al geen boek, maar ook een fotolijstje. Want toen Dr. Ruin kreeg overleden weer, toen hier iedereen een foto van hem op de squashiemantel staan. En we zijn van, het zo mooi wezen als de band dat nou ook weer door. Dat die foto weer hier in Ieën op de squashiemantel komt te staan. En dat we hem net vergeten en dat het verhaal trof verteld werd.